Dit is de oude kerk in Dongen in Brabant. Nou, zo op het eerste gezicht niet heel bijzonder. Gewoon een normale kerk. Maar wel eentje die een gevangenis, een raadskamer, het gemeentehuis, een politiebureau, een archief en nog meer bijzondere bewoners heeft gehad. En dat maakt het op zich al een bijzonder gebouw. Maar als ik hier sta, dan zie je dat er iets niet helemaal klopt aan deze kerk. Hij heeft geen ramen, er zit geen dak op. Kortom, een ruïne. Eén van de 4 kerkruïnes in Nederland. En vandaag krijgen we een geschiedenisles over dit bijzondere gebouw. Want ik ben eigenlijk wel heel benieuwd waar dat dak nou is gebleven. De Oude Kerk is van oorsprong een katholieke kerk. Het is gestart met een kapel. En die kapel, die kan ik laten zien, die stond hier middenin, zeg maar, het schip van de Oude Kerk. Als je naar de vloer kijkt, dan zie je daar zwarte stenen zitten op de hoek. En dat was het eind van de kapel. En die liep tot in het koor toe. Die kapel, dat was een kapelletje met een waarschijnlijk rieten dak. We weten dat niet precies, maar waarschijnlijk wel. Die is in de 14e eeuw dus gebouwd. In de 15e eeuw is de toren gebouwd, los van de kapel. En de toren, die moest natuurlijk best een flinke toren zijn, want zo ging dat in die tijd. Je moet laten zien wie je bent. Is naderhand wel een verbinding gemaakt tussen de toren en de kapel. En pas in de 15e eeuw, eind 15e eeuw, is het koor en de zijbeuken gebouwd. Oké, dus hij is echt in fases is die opgebouwd? Ja, in fases gebouwd. Dus het is eerst de toren, ja. Toen het koor en de zijbeuken. En pas in 1600 is het middenschip ingevuld. Dat is een flinke tijd later. Dat is een flinke tijd later. Dus al die tijd hebben ze het zonder moeten doen. Ja, hoe dat ze dat precies gedaan hebben, dat weten wij ook niet. Maar zo is het wel gegaan. Op het moment dat de toren gebouwd is, moet er natuurlijk ook een klok in. Er moet geluid worden. Ja. In die tijd werden de klokken ter plekke gegoten. En je ziet daar op de vloer, zie je dat rond zitten. Daar werd een klokput gegraven. Die werd helemaal in vorm gemaakt. De klok werd daar gegoten. En later is hij dus omhoog gehesen de toren in. Oké. Zo werd dat gedaan. Ja. Tot 1648 was de kerk een katholieke kerk. En in 1648, eind van de 80-jarige oorlog, heeft de koning, of de prins moet ik zeggen, prins Willem, gezegd alle katholieken die moesten uit de kerk uit. Ja. En alle katholieke kerken werden protestant. Het schrijnend verhaal daarbij is, in 1646 werd de preekstoel opgeleverd. Die was dus besteld door de katholieken. Die was net klaar. En toen werd de kerk protestant. En de preekstoel staat er nog steeds. Kregen de protestanten een katholieke preekstoel binnen? Een katholieke preekstoel mee. Maar die katholieke preekstoel, dat is ook heel bijzonder, is toch heel sober. Dus zonder veel snijwerk, zonder veel... Ja, alsof ze het wisten. Dat ze het wisten, ja. In 1672, toen was Napoleon... Nee, dat was niet Napoleon. In ieder geval de Fransen. Die hebben toen weer oorlog gevoerd met Nederland. Is half Dongen platgebrand en gedaan. Hebben gruwelijk huisgehouden. Maar toen is de kerk in 1672 weer 2 jaar katholiek geworden. Oh. Oké. Ja, dus, maar toen is de pest uitgebroken. Dus heel veel mensen dood. Ook de pastoor dood. Er kwam een nieuwe pastoor. En die moest dan de boel weer op het ritje zetten. Ja. Kreeg ook de pest. Ook overleden. En die is begraven in de kerk. Hij ligt er nu niet meer. Maar wat er overgebleven is, en dat ligt in het museum hier zo in Dongen, is zijn kasuivel. Dus zijn kleed, zijn schoenen. Er zijn dus gewoon dingen geconserveerd gebleven die bij de restauratie gevonden zijn. Oh, wauw. En in het museum terechtgekomen zijn. Ja.
toren die is door Napoleon gevorderd. Want Napoleon die wilde heel snel van Parijs naar Amsterdam berichten seinen. En hij heeft op die lijn allemaal kerktorens gevorderd. En wat deed hij bij die kerktorens? Als je nu naar boven kijkt, dan zie je daar een punt op staan. Die punt die ging eraf en op die kerktoren werd een ellipsachtig gebouwpunt neergezet waar armen aankwamen. Dus die armen die konden zo seinen en naar beneden. En ja, het is gewoon code. Maar hij kon in een heel korte tijd van Amsterdam naar Parijs berichten seinen. En andersom. Zo'n semafoor. Precies. Ah, oké. Ja, maar dat was dus voor die tijd natuurlijk enorm dat je dat kon doen. Ja, want dat kon in één keer veel sneller. Anders moest je met paard en wagen zo'n precies, boodschapper. of een boodschapper. Ja, precies. Oké. Oh, nou, dus hij kon heel slim. Ja. En dat heeft tot, moet ik even kijken, begin 1900 heeft die kegel hier zo op de kerk gestaan. En die is er dus pas weer later afgehaald en er is weer een punt van de toren terug opgezet. Maar vanaf die tijd is die toren ook eigendom van de overheid geworden. Dus de gemeente Dongen is nu nog steeds eigenaar van de toren. Ja, want dat zien we in heel Nederland, toch? Ja. Of tenminste in een groot deel dat de torens zijn van de gemeente, maar het kerk is van het bisdom of wat daar dan bij zit. En dat heeft met Napoleon dus te maken, dat gebeurd is. Want het is niet overal zo, hè? Want er zijn ook torens die niet in zijn lijn lagen, dus die zijn dan niet van de gemeente. Nou, die toren was dus van de gemeente en wat is er op een gegeven moment gebeurd? De gemeente die moest een politiebureau hebben. En het politiebureau is hier in de toren gemaakt. Op de eerste verdieping was het politiebureau en op de begane grond zitten hier cellen. Oh, wacht, we staan ernaast. We staan ernaast. Ja. Maar dan zie je dat de gevangenen, die hadden wel een mooi onderkomen met een gemetselde brits. Ja. Een klein raampje. En de gevangenen, zoals dat natuurlijk hoort. Oh ja. We hebben ze hier het een en ander gekerfd. Dit is echt van toen. Dat is echt van toen. Regering. Dus hier beneden was de gevangenis en dan was boven het politiebureau ook nog. Ja, loop even naar boven. Goed opletten. Kijk, dit is een echte dit is een echte trapje. Nou, hier heb je het politiebureau. Oké. Hier was de stoel en de tafel van oom agent. Oh, kijk eens. De echte klok. Echte klok. Ja. Mooi is je. Uit 1671, nog steeds. Ja. Mooi hoor, hè? Ja. Dat vind ik zo bijzonder. Zo als je dus de klik, hè? Dat tandwiel. Op de seconde nauwkeurig is het. Ja, redelijk. Om en nabij. Ja. Mooi. Mooi, hè? Ja, zeker, zeker. Ja. Het gemeentehuis zat hier dus in de hoek. Oh, het gemeentehuis, dat was dit? Dat was dit. Oké. Dit stuk grond is ook nog steeds van de gemeente. Alleen dit stukje? Ja, en de toren, hè? Ja, oké, maar ja. Dit stuk grond is ook nog van de gemeente. Als je hier naar boven kijkt, dan zie je daar een schuine lijn. Dat was de daklijn van de secretarie. Oh, zo. Ja. Nou zit er hier in de toren, hier middenin zie je een kruis zitten. Hier, in zwarte steentjes. Ja, die zit aan de andere kant zit die ook. En waarschijnlijk, dat weet ik niet zeker, heeft dat te maken dat hier rechtspraak gedaan kon worden. Oh. En ze hadden hier vlakbij ook een galgenveld. Dus ja. Kom meteen door naar het veld toe. Ja. Jij zegt het. Ja. Ja.
Ik vertelde net van de toren, het koor en later het middenschip. Maar toen die kerk gebouwd werd, was het de bedoeling dat het een basiliekachtige kerk zou worden. En wat is de eigenschap van een basiliek? Is dat je dus een middenschip hebt met een dak erop. Dan gaat die zeg maar een raam naar beneden toe en dan krijg je het volgende stuk van het dak. Dus je krijgt een kap naar beneden en nog weer een kap. Oh, zo ja. En dan kun je zien, als je naar de voorste ramen kijkt, dan zie je die voorste ramen, wij noemen dat een boog, en de andere hebben een puntboog. Ja. Hier zie je ook in hoe dat ze dan later, pas in 1600, de boel bedot hebben. Dat voorste stuk was tot aan de eerste kolom gebouwd. Dus met het koor tot aan de eerste kolom. En later, pas in 1600, is dus het middenstuk gebouwd. Maar ze wilden wel die ramen laten zien. En dat hebben ze dus in nep doorgebouwd. Als je aan de andere kant van de muur kijkt, zitten geen ramen, want het is gewoon vlak. Alleen die voorste ramen kun je wel zien. Oh, zo, op die manier. Ja. Als je naar de kolommen ook kijkt, dan zie je bij de kolommen dat die kolommen, die zijn dus bij dat eerste stuk gebouwd. Zitten kransen onderaan, dat is hardsteen. Ja. En hier zijn ze gemetseld. Oh ja. Dan zie je ook het verschil in stenen. Die stenen zijn keihard. En deze, die zijn hartstikke zacht. Ja. Als je daar een beetje aan krabbelt, dan komt er dus gewoon de stenen uit. Ja, er zijn ook al stukjes uit, er zijn stenen uit. Precies. En die zijn Die nog... is keurig netjes. Ja. Maar welkom Komt in het- de kerk ondertussen trouwens. Ja, komt het verhaal bij. Bij het bouwen van het middenschip. De zoon van de pastoor heeft de stenen geleverd. Dat is de geschiedenis, hè? Oké, ja. Ja. Maar nu komt het leuke. Nou, die geschiedenis geeft dus dat die zoon die heeft toch de boel belazerd om hele zachte stenen te leveren. Terwijl voor de dure, de harde Precies. betaald werd. Ah, oké. Maar dat is de geschiedenis, hè? Dus Ja, ja, of het zeker is nog maar de vraag. dat is de vraag, maar oké. goed, het is wel een leuke om erbij te hebben. Ja. Ja. In 1928 is er een voorjaarsstorm geweest. En die voorjaarsstorm, de kerk was slecht onderhouden. Dus het was ook helemaal, agenebbes, laat ik het zo zeggen. Ja. Maar bij die voorjaarsstorm is het complete dak eraf gewaaid. Zowel van het koor als van het middenschip. Oké. Dus alles is ingestort. Ook het orgel wat er dus in stond. Alles is naar beneden gekomen. alles is naar beneden gekomen. Oh. En in 1928 is dat gebeurd. En in 1932 heeft de Rijksdienst voor Monumenten besloten dat het koor hersteld mocht worden. Aan de ruïne gebeurde niks. Die bleef gewoon zoals de ruïne was. En je kan, als je daar dus naar kijkt, dan zie je ook dat het koor is dichtgemetseld. Ze hebben daar wel weer een raam in terug gemetseld. Maar het koor is gewoon dichtgemetseld met een moderne steen. Dan komt erbij dat er in die kerk gelijktijdig een kosterswoning is gebouwd. Als we naar buiten lopen we even naar buiten. Ja, zeker. Het zonnetje schijnt dus. Ja. Nou ja, we staan toch de hele tijd buiten, daar niet van. Je hebt het gevoel dat je in de kerk staat, maar dat is dat klopt. alles behalve Maar als je waar. naar buiten loopt, dan zie je dus ook nog een deur. Oh ja, Die kosterswoning heeft er tot 1973 ingezeten. oké. Dus de koster die woonde op zijn werk. Ja. Maar bij de eerste restauratie is hij dus eruit gehaald en is dat stuk gerestaureerd. Maar de ruïne is tot 2010 ruïne gebleven. En waarom is dit dan een ruïne? Hoe kan dit ding bestaan? Want er zijn eigenlijk, in Nederland kun je geen ruïnes terugvinden. Eigenlijk niet. Nee, daar is de grond veel te duur voor. Ja, maar het is natuurlijk een kerkheuvel. Hij was eigendom, alles wat hier staat was
tot 1972 eigendom van de toenmalig nog hervormde gemeente. Ja. En is in 1972 verkocht aan de stichting De Oude Kerk voor 1 gulden. Dus die investering... Symbolisch neem ik aan. Yes. Maar een goede investering. Precies. En het is natuurlijk eigendom van de stichting De Oude Kerk. En ja, dan gaat het erom van, kun je zo'n kerk uiteindelijk toch exploiteren? Ja. Misschien is het een hele gekke vraag, maar is er ooit nog de wens om hem weer af te dichten? Nee. Nooit? Nee. Het blijft een openluchtkerk. Het blijft een openluchttheater. Ja. Oké. De gemeente Dongen, daar brandde nog alles wat af. Dus of dat er een pyromaan rondliep of Daar niet. stonden ze bekend om. Daar stond, ja. Oké. Maar op een gegeven moment heeft de brandweer die heeft een brandspuit gekregen, aangeschaft. Maar waar zet je die brandspuit nou neer? Nou, de gemeente Dongen had natuurlijk al zijn secretarie hier zitten. Die had daar al een politiebureau zitten. Die denkt, weet je wat we doen? We zetten die brandspuit in de kerk. Oké. Kun je me nog zien? We hebben expres laten zien. Ja. Hier hebben ze een gat gehakt in de buitenmuur. En de brandspuit, die stond hier dus in de kerk. Was wel afgeschermd met een dakje erop en een muur eronder mee. Maar de brandspuit, die stond gewoon in de kerk. Dus het is een gebouw dat heel veel bewoners heeft gehad. Multifunctioneel. Ja, nu zou je het een multifunctionele accommodatie noemen. Ja, zou je het nu, zoiets, ja. Alleen dan uit de 14e eeuw. Ja. Hoe wordt het nu gebruikt? We gebruiken hem voor feesten, partijen, bruiloften, foto's, noem alles maar op wat je voor kan stellen wat toch past binnen een kerk. Ja. Er worden hier geen Geen dansfeesten of nieuwjaarsfeesten. Nee, nee. Op die manier. Ja. En alles, want dat vind ik het mooie, alles qua opbrengsten vanuit daar. Is voor de stichting en het onderhoud van die kerk. Precies, gaat terug in het gebouw. Ja. Ah, mooi. Ja. Dit is dus een bijzonder gebouw met een veelbewogen verleden. Met recht een kerk met een goed verhaal. En we weten waar het dak gebleven is. Nou, ik kon hier komen dankzij Oostendorp Autogroep. Dank je wel daarvoor. En dank ook aan jou als jij lid bent geworden via weetjedatokweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.